Je bent van harte welkom. Ja. Oké, stop maar. Ziet het er altijd zo leuk uit op uw werk? Ja, dat zijn een beetje erbij, hè? dingen. Representativiteit. Ja. Wat is uw naam? Mijn naam is Victor. Oké, en het adres hier is? Eduardlaan, Oké. 22. Heeft u ook een telefoonnummer? Ja, een 06. Ik ben te bereiken op een 06 nummer. Dat maakt niet uit. 06 1688 49 34 4. Ja, dat is een lange nummer. Tegenwoordig hebben we lange nummers. Dat zijn echt ja, nieuwe nummers. Duidelijk. Het hoort bij de regio. U verbruikt gas en stroom? Ik gebruik gas en stroom. Wilt u wat drinken misschien? Ja, doet u maar een glaasje water? Een glaasje water. Nou, ik heb geen andere glas hoor, een theekop heb ik voor u. Dat is prima hoor. U bent wel heel zuinig hè, water. Alsjeblieft mevrouw. Ja, dankjewel. Ja, maar hoeveel ga ik per maand moeten betalen mevrouw? Je moet wel een beetje smilen en niet te serieus. We gaan een schatting maken, we gaan dus een herberekening maken. Nou, als dat u bevalt, gaan wij alles helemaal definitief overnemen. Dan heeft u helemaal niets meer te maken met uw oude leverancier. Dan krijgt u alleen van Oxio gas en stroom. Nou, het bevalt me wel, maar u bevalt me ook. Ja, maar dat is niet de bedoeling. Ja, nee, maar goed. In de clip dan hebben we het over iets anders natuurlijk. Kijk dan. Je moet naar hem kijken. Oké. Ik verliefd Maar je mag gewoon kijken, want we kunnen hem altijd knippen. True, Naomi Wani, Futru ye make me edewa. Kamu lupa siapa itu tau? Ika film itu ya Romi Desing. Kijk hier met hartjes zo. Ja, met hartjes. Verliefd zijn. Dat lag zomaar op de TV of zo. Misa, Pamela foto. Luister, ik had reclame voor mijn kliniek moeten maken. Echt waar? Ah, mau gaan ook tori taki isabi dus hier spa. Wat maak je? Melk. Melk is goed voor elk, zeggen ze. Het is van de kool van de varken. Allebei. Soms zeggen ze ook, het is van een lammetje of zo. Koffie verkeerd, hè? Het is net espresso, hè? Espresso zonder melk, hè? Espresso zonder melk. Ja. Cappuccino. Cappuccino. Mereka tak yung yak foto sana yung kamera lo ko isa dito. Buti wanci bay. Okay. Oh, de mo foto iko kado si isa dito. Ada apa itu? Kan je na itong may basta? Oh, ito si basta lang to. What? 3A, WT, what? Hey, dat is maar nog vriendelijk, man.
Okay, oh. You're